Mijn naam is Sylvester Boutier en ik ben van de wereldbekende programma Time to Talk. Ik zit aan mijn rechterkant zitten met Aiden Damon van Lemoene, zoals ze zullen kennen. Aiden, wat betekent het voor jou om rugby als koere te beoefenen? Eerst dank je voor de kans om te praten, maar ja, om sport. Die sport betekent voor mij alles. Dat is wat ik van uitleef en ik hou bij van die sport. Kom eens gaan terug een beetje naar specifiek nummer 9. Want ik weet van het feit, dat is niet de eerste keer wat je aan die aanspan uitdraft. Hoe kom dat nummer 9? Hoe kom je nummer 9 gekies en niet misschien 4? Ik is maar versatile zo. Alleen maar mijn dat was omdat ik heel met die voorspelers ook kan zien en met de achterspelers. Ik praat en ik denk vinnig op de voeten. In termen van spoed, ik zie dus bij je liever voor quick taps. Want ik zie wat de voordelen heeft, verstaan je, maar ook betekent die nadelen. Maar wat dan die van die quick tap? Is het werkzaam voor de span of hoe zou je zien? Ja, af van de span of in die plan. Duidelijk een beetje meer over die plan. Als je praat van die plan, hoe komt dan die deze plan? Als we een woord tempo spelen, dan moet je opstoten die tempo aan. Een quick tap, dan moet je go. Kom eens gaan naar die pre-season toe van jullie hierdie jaar. Ik heb gezien in jullie pre-season voorbereiding dat jullie het zo'n groot peren, als ik kan praten van groot peren op ander, mannen wat in die top 12 meegedaan het. Hoe komt dan die zo jullie die keuze dit geweest? Ja, ons voor ons bij competeren zo, ons kan niet, met ons getoetst tegen haar. Ik wil teruggaan hier naar die huidige jaren. Op Klaver, jullie was er zo een week of 2 geleden, jullie op Klaver gespeeld. Ongelukkig, om het zo te stellen, je hele dit gemaakt. Waarom schreef je dit toe? Het is maar net afgewezen op die dag, zal ik zeggen. Maar we klaar waren die ook heel het gekomen voor ons. En dan wordt niet al geheerst met ons worden. Dus ja, ons heeft daaruit geleerd. En dan in termen van verleden week, als ik recht is, ja, je hele een van die 2024, als ik recht, ja, 2024, niet liga-kampioen, maar die ouders wat top 12 van de Rangers of Eagles op jullie thuisveld. Met een massieve score die jullie verslaan. Wat was die winrecept daar? We zullen het meer, hè. Ja, maar hoe dit gebeurt dat jullie zo gauw bij die tempo opkomen en die punten staan zo gauw? Want ik heb verstaan in de eerste jaar was het een groot verschil in termen van punten. Ja, ons heeft gekomen worden. Ons ooit wat het erin waren, dan een minder gedrongen is. En hij kon wat niet voor ons. En hij heeft gewerkt. Laatste 7 kickers. Vandaag spelen we tegen Invincibles, dus thuisveld. Het is maar altijd zoals je weet, het is een bij competerende wedstrijd dat plaatsvindt. Wat kan ons vandaag verwachten van die spel in totaal? Het gaat een goede David's hobby. Dan gaat het niet ons gaat komen, dan gaat het komen naar 6 jaar. Ik zeg hierbij dank in alle voorspoed en alle beste als een jonge persoon dat je altijd die toonbeeld is van dat sport kan je leven veranderen. Nogmaals, bij dank. Dat is het.